Dit is Kees van der Meent voor Winsum Nieuws. Bij de stoplichten en het viaduct hier achter mij vond vorige week zondag 31 mei om 6 uur een brute mishandeling plaats. Winsum Nieuws besteedde veel aandacht aan dit artikel en plaatste onder andere een filmpje van een voorbijganger. Er is nieuw licht in deze zaak en daarom gaan we even naar de Rademarkt in Groningen. Inmiddels zijn we bij de Rademarkt, bij Wouter de Vries, persvoorlichter van de regiopolitie Noord. Wouter, wat is het nieuws in de zaak van de brute mishandeling? Nou, er is in ieder geval zodanig nieuws dat we een 44-jarige verdachte uit Emmen hebben aangehouden. Die wordt verdacht de man te hebben geslagen op die welbewuste zondagmiddag daar op de Winsumerweg. En de aanleiding zou zijn geweest dat mensen in het busje zich ergerden aan het rijgedrag van het slachtoffer. De man die zou ongeveer 30 km per uur hebben gereden. Die zou gevaarlijk hebben ingehaald. Hij zou ook de busjes niet hebben willen laten invoegen. Daar is irritatie ontstaan onder het rijden al. Op het moment dat de drie auto's, de twee busjes en de personenauto waarin het gezin zat, tot stilstand kwamen, is de ene verdachte is verhaal gaan halen. Die heeft de bestuurder een klap in zijn gezicht gegeven, meerdere klappen in gezicht gegeven. En vervolgens stond er bij ons eerst dat ook de vrouw mishandeld zou zijn. Hij heeft verklaard dat hij de vrouw alleen bij de arm heeft vastgepakt. Zou het kunnen zijn dat er al meer verdachten zijn? Er zijn niet meer verdachten, maar het is wel zo dat we dankzij de getuigen, dankzij filmbeelden, dankzij het opnemen van kentekens en dat aan ons door te geven, hebben wij de verdachten toch kunnen aanhouden. Heeft het filmpje van Winsum Nieuws daar nog een rol in gespeeld? Absoluut, 100% zeker. We hebben echt veel aan die beelden gehad. Ook van die 6 getuigen die er nog bij waren. Maar de beelden die geven ook de situatie weer. Dus wat dat betreft zijn we heel blij met de filmbeelden die er gemaakt zijn. En ja, deze man die heeft procesverbaal van ons gekregen. Dus die zal zich voor de rechter moeten gaan verantwoorden. Welk artikel wordt hem precies te lastig gelegd? Er wordt in ieder geval, mishandeling wordt hem te lastig gelegd. Hoe is het met de slachtoffers? Nou, die zijn op dit moment weer wat rustiger geworden. Je kunt voorstellen, ze hebben wel slachtofferhulp van ons aangeboden gekregen. Want er gebeurt nogal wat. En met name ook de kleine kinderen, die zijn daar getuigen van geweest. En wat de verdachte ook zegt, en dat vind ik goed dat hij dat zegt. Als ik geweten had dat er kinderen in de auto was, had ik me echt ingehouden. Maar ja, dan nog, had er geen kinderen in de auto gezeten, had hij zich ook in moeten houden. Ja, het is een klein excuus, en begrijpelijk. Maar hij zal zich toch moeten verantwoorden voor zijn daad. Absoluut. Kijk, je slaat niet zomaar iemand voor zijn hoofd. Dat moet je met een dialoog moet je dat kort kunnen sluiten. Je handen moet je in de broekzak houden. Wouter de Vries, vriendelijk bedankt.